we bijna om in het derde rondje. Nummer 400 het Menberg, die gaat naar allermachtig producering. Een rode vlag mensen, een rode vlag. Kraan de trein op, huppakee. Die broek even nu voordat aan maar het lijf. Ja, dat was helemaal. Nee. Nou, dit is maar even de foto. Ja, nee. Ja. Ja. Dit is mooi, hè? Ja, maar dit is gewoon. Dan wordt hij de deur. Mag je het nog niet direct nog op zijn? Kijk. Met verspilling iemand die gemaakt. Ja. Nou, hetzelfde probleem hier hadden we ook niet alleen. Ik dacht, nou is het oplossen die beul. Ja. En dan had je onder het probleem.